Yo guys, welkom terug bij een nieuwe aflevering van de Koning Quickstep 2020. Jawel, aflevering 22 alweer. En we gaan vandaag Paris-Roubaix en de Brabantse Pijl verrijden. Natuurlijk gaan we eerst naar Parijs voor de kasseien in Frankrijk. En dit is onze selectie. Florian Sénéchal, hij zal luxe knechten in Roubaix. Ook onze Ilio Keijse zal een knechtenrol opnemen. Dan Davide Ballerini, twee zegens en luxe knecht vandaag. Net als Bob Jungels, ondertussen vier overwinningen in 2020. Daar hebben we onze Deen, vrije rol vandaag. Casper Asgreen, twee zegens. En voor Stibar is het één zege dit seizoen, maar ook een vrije rol in Roubaix. En hier is de absolute kopman, jawel, Yves Lampaert. Eén zege in de omloop het Nieuwsblad 2020, maar vandaag een van de topfavorieten. Hier zijn de grote mannen voor deze Paris-Roubaix: Bettiol, Van Marke, Degenkolb, Benoot, Van Baarle, Demar, Koen, Colbrelli, Naasse, Christophe, Van Avermaat, Stuyven, Pedersen, Van Aert, Teunissen. We hebben ook nog Sagan, Pollitt, Terpstra en natuurlijk ook nog een van de grote favorieten, Mathieu van der Poel, de leider voor Alpecin Phoenix. Naast hem dus Lampaert en Van Aert. En ik zou er ook wel Sagan nog bij zetten als de te tippen mannen op de overwinning. Dan gaan we zo meteen overschakelen naar Roubaix, want het is natuurlijk ieder jaar weer een hamvraag: zal het een droge of een natte Roubaix worden? En u ziet het, in Roubaix is het aan het regenen. Af en toe wel nog een opklaring, dus het weer is niet dramatisch slecht. En zo meteen gaan we ook zien op de eerste sector dat, jawel, het zonnetje vandaag weet door te breken. Op de Trois-Villes zien we alleen maar zonneschijn en vooral ook vijf vroege vluchters. En het peloton komt er ook aan. Onze mannen gaan voor het eerst in deze Paris-Roubaix 2020 op de kasseien gaan dokkeren. Hier zijn onze mannetjes voor vandaag. Lampaert plus 3 dagvorm. Ja, schitterend. Schitterende dagvorm. En ook plus 4 op Asgreen. Dat is ook lekker. Stibar heeft plus 1. Sénéchal plus 1. Dan hebben Ballerini en Jungels met een break-even dagvorm 0. En Keijse zit negatief min 1. Maar oké. Eigenlijk de mannen die we nodig hebben, Lampaert, Stibar en Asgreen, hebben alle drie een goede dagvorm. Zij zitten eigenlijk ook heel dicht tegen hun piek aan, dus dat is super. En hier hebben we ondertussen nu zes leiders gekregen. Een paar jongens hebben de sprong gemaakt en we gaan de Touré de Arenberg op. Bos van Allers ook wel gekend. Ja, een helse strook dit hoor. Als je hier in het echt eens over wilt rijden met een fiets met hoge velgen, zeker doen. Echt niet normaal dit. En voilà, hier is het peloton. 90 kilometer nog van de streep en het tempo wordt stilaan opgetrokken. U ziet het ook, nog maar 40 man. Dus heel wat renners zijn al overboord gegooid of letterlijk weggevallen. Maar onze belangrijkste mannen hebben nog geen pech gehad vandaag. Geen platte banden, geen valpartijen, dus het gaat goed. En u ziet het ook, in het bos van Alers was het aan het regenen. Maar dan klaart het opnieuw op. Mont-Saint-Pével, een van de lastigste stroken in Paris-Roubaix. Vijf sterren, 3 kilometer lang. En het is Van Aert die voor het eerst echt de schifting gaat proberen doorvoeren. Nu wordt het de kunst om goed geconcentreerd te blijven en steeds voorin te zitten. Sénéchal, Jungels deden dat vrij goed, maar nu toch niet. Allee, kom aan, Lampi. Mee, jongen. Jij moet mee. Stibar ook natuurlijk, Asgreen, als we hem ook kunnen meenemen. En ja, het heeft wel wat schade aangericht, het werk van Van Aert. We hebben nu 9 renners en ik denk dat de favorieten gesplit zijn. Ja, zeer zeker. Bettiol, Van Marke, Van Avermaat, Van Aert. Dan Stibar, Lampaert, Sagan, Terpstra en Asgreen. 9 mannen nu. Zij zijn nog even aan het jagen op de Kazachse kampioen Lutsenko. De laatste overblijver van de vlucht. Maar waar is Van der Poel? Platte band voor Ballerini in de achtergrond. Oké. Die redt zichzelf wel. Of onze volgauto. Kleine strook hier. Maar waar is Mathieu van der Poel? 10 man nu, omdat Lutsenko er is bijgekomen. Zij zijn nu echt wel de kop van de koers.
We gaan eens kijken. Van Baarle, Stijven, Naassen en Pollet zitten hier. Die hebben het wel al lastig. En hier is Van der Poel. Ja, hier is Mathieu Van der Poel. En hij zit geïsoleerd. Jij zit geïsoleerd. Oh, dat is wel mooi. Sorry Mathieu, maar dit is wel een goede situatie voor ons. Christopher nog bij en Jungles. Maar die mannen zitten we morsdood al. Op 38 kilometer van het einde. Opnieuw een strook hier. Point Paul Thibault. Ja, Stibar, we gaan tempo maken. Hè? Ja, ja. Stibi gaat tempo wat optrekken. Proberen Van der Poel niet te laten terugkomen. Pollet is er ook al af. Voilà. Senechal kan niet volgen. Mathieu is het aan het proberen dichtrijden. En VDP probeert het. Ja, dit gaat krachten kosten, Mathieu. Dit gaat krachten kosten. En voilà, tempo nog wel hoger. 80 nu met Stibar. Ook even nog een gelletje pakken. Ah ja, voilà. Het is over en uit voor Van der Poel. Het is over. Mathieu Van der Poel gaat Paris-Roubaix niet winnen. En wie had dat gedacht? Op meer dan 30 kilometer van de meet is zijn wedstrijd verreden. Ja, ja, ja. Oh. De eerste grote verrassing. En zij zijn hier nu dus met 13. We hebben nog een, drie mannen erbij gekregen, waaronder de Stijven. Zeker en vast nog oppassen hoor, voor Stijven. En nu de aanval. Oh, een aanval al op 29 kilometer. En het is Van Aert. Het is Van Aert. Terpstra volgt. Van Baarle ook. Naassen en Sagan. En wij moeten ook komen. Voilà. Daar is Lampaard. Met Van Avermaat, Van Marke en Stijven. En Esgreen heeft het eventjes moeilijk nu. Dan gaan we een sprongetje maken naar een van de volgende kasseistroken. Het is niet echt een sprongetje in de aflevering, maar gewoon een sprong naar de volgende sector. En voilà, weer een versnelling. Het is nu Stijven. Het is Stijven nu. Oh la la, voilà, daar hebben we Stijven. Jasper Stijven. En hij trekt ferm door hoor. Hij trekt heel hard door. Wij moeten mee. Kom aan Lampaard. Ja, het heeft ook wel al krachten gekost, deze Roubaix voor Lampaard. Goeie dagvorm of niet. En voilà, voor Asgreen is het over. Asgreen moet eraf. En opnieuw een aanval. Opnieuw een aanval. Sagan, Van Aert volgt met Van Marke. Dan hebben we ook nog Stijven, Terpstra en ja, Van Avermaat ook nog. En natuurlijk Lampaard. Campagne en Pevel. Opnieuw zo'n moordende strook. 4 sterren, 1,8 kilometer. En opnieuw een aanval. Opnieuw een aanval van Van Aert. Het stopt niet. Het is de ene na de andere. Terpstra gaat erachteraan. Ook Sagan met Stijven en Van Marke. Maar ze krijgen het gaatje niet dicht. Oh, gaat het hier gebeuren? Ja, dan moeten wij. Dan moeten wij maar. Kom aan, Lampaard. Kom aan, Yves Gast. Op Carrefour de Larbre nu. De zwaarste strook in Parijs-Roubaix. 2,1 kilometer. Krijgen we dat gaatje dicht? Oh, krampachtig hoor. Krampachtig op Carrefour. Jawel. Maar we zijn mee met Van Aert. En ook Sagan is mee. En er valt een gat. Er valt een gat nu, denk ik. Crousson, de volgende strook. 2 sterren. Best lang, maar niet echt zwaar. En jawel, we zijn met z'n drieën weg. Dit is een nieuwe ontwenteling in deze Roubaix. Lampaard nog even om water vragen. Hij stond niet lek. Voilà. Van Avermaat, Van Aert werkt mee. Sagan, ja. Tussen hangen en wurgen. En hier zijn de twee achtervolgers. Van Mark en Terpstra. Dan hebben we Stijven. Van Avermaat ook al ver. Zwak seizoen momenteel. Van Baarle met Betiol. Naassen hier, Stibar, Rutsenko. En hier is Van der Poel. Christophe, Pollet zit nog verder. Ja, voor die man is het allemaal over en uit natuurlijk. Sagan heeft het lastig, ja. Sagan is aan het breken, zo lijkt. Wij volgen de laatste strook. Willem Ahem, een kilometertje lang. En we gaan aanvallen. Kom aan, Lampie. De aanval van Lampaard. Ja, er zit niet meer veel op natuurlijk. Nee, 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 we krijgen ze er niet af. Nee. Het zal op de velodroom moeten beslecht worden. Ja, voilà.
het wiel volgen van Peter de Grote. Ja, twee mannen die natuurlijk snel zijn. We hebben wel een sprintstat 75 vandaag door onze goede dagvorm. Maar natuurlijk kan die ook geboost zijn bij Van Aert en Sagan. Goh. Ja, hier zijn we in de Velodrome van Roubaix. Nou, wat gaan we doen? Ga ik aanvallen of niet? Ik ga aanvallen. Ik ga het erop wagen. Ik ga niet op de sprint wachten. Voilà. Van boven in de piste, nu naar beneden duiken en aanval. Kom aan, Lampaard. Kom aan. Allee, kom op, jongen. Dit is de moment om die kassei in de lucht te steken. Kom aan, Lampaard. We gaan nu naar 88. Ja, de sprint is zo goed als weg. Voilà, volledig op 99. Volledig kapot. Maar Van Aert en Sagan zitten ook kapot. De laatste bocht. Gaat Sagan nog een sprint hebben of niet? Als hij nog kan sprinten, zijn we misschien alsnog gezien. Daar komt hij nu. Daar komt Sagan. Maar het is voor Lampaard. Het is voor ons. Ja, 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 ja. Lekker! Yves Lampaard wint Paris-Roubaix. Oh my god. Oeh. Wat een spannend slot. Wat een spannend slot, ja. Ik moest aanvallen. In de sprint was ik gewoon gezien, denk ik. Sagan, tweede. Van Aert is derde. Terpstra op vier. En Van Marken op vijf. En hier is ondertussen ook... Jungles gepasseerd. Asgreen is al binnen trouwens. Stibar komt nu binnen. Voilà, 12e plek voor de Tsjech. Dus 1, 8 en 12 voorlopig. En normaal komt Jungles er zo meteen ook nog aan. Van der Poel, 14e. Ja, bittere pil voor de Nederlander. En hier komen dan de laatste mannen met onder andere Jungles. De herhaling op de Velodrome. Hier ziet u het gat. Het gat tussen stervende zwanen, hoor. Maar Lampaard houdt het vol tot op de meet. Sagan komt uiteindelijk nog uit het wiel van Van Aert. Die heeft nog even kunnen recupereren. Maar het was te laat, jongen. Het was te laat, Peter. Godzijdank. Ja, ja, schitterend, Lampaard. Ja, voor mij een van de mooiste wedstrijden op de wielerkalender. Kijk eens naar dat stof, die modder aan zijn plunje. Lekkere overwinning. Zalig. Zalig. Voilà. Daar hebben we de volledige top 16 in deze Paris-Roubaix. En ook de tijdsverschillen natuurlijk. Een minuut 34 was de achterstand voor de nummer 4, Niki Terpstra. Vijfde Van Marken op 1 minuut 56. Dan Stuyven, Van Avermaat, Asgreen, Bettiol, Van Baarle, Naasse, Stibar op 12, Lutsenko, Van der Poel, Senechal. En op 16 hebben we Alexander Kristoff. Als we nog verder kijken, vinden we Pollet op 18, Pedersen, de wereldkampioen, op 20. Degenkolb, teleurstellend, 29ste. En zo gaan we eindigen met deze schitterende Parijs-Roubaix 2020. Nog ook wel mannen buiten tijd, daar ziet u het. Ja, wat een ontlading. Maar we moeten verder. Brabantse pijl. Het zal een stuk minder spannend zijn, dat is zeker. Deze heuvelachtige kasseikoers in België. Vroeger was het echt iets puur voor de punchers, de heuvelrijders. Maar nu is het meer een kasseiwedstrijd geworden. De selectie, João Almeida, Florian Senechal is ook aanwezig. Casper Asgreen is er opnieuw bij. De winnaar van Parijs-Roubaix, Yves Lampaard natuurlijk. Twee zegens nu op zijn teller, heerlijk. Dan hebben we nog een andere luxe knecht met Honoré. Ook de man uit Groot-Brittannië, James Knox, is erbij. En dan Remike Cavagna als laatste knecht in deze zevental selectie. Dan eens kijken naar de favorieten. Welke mannen zijn er terug uit Roubaix afgezakt om hier een mooi resultaat trachten te behalen? Van der Poel natuurlijk, Lampaard en Gilbert, dat zijn de topfavorieten. Maar Sagan, Trentin en Matthews zijn zeker ook gevaarlijke klanten. En dan bij de outsiders hadden we nog twee renners van ons met Asgreen en Senechal. Ja, Van der Poel, hij heeft iets recht te zetten. Hij was enorm teleurgesteld na Parijs-Roubaix. Ook in de Ronde van Vlaanderen kwam hij niet helemaal tot zijn recht. En misschien kan het vandaag wel in deze Brabantse pijl. Eens kijken.
Hebben we superieur dagvormen of niet vandaag? In Roubaix hadden we ze wel. En ja, het valt goed mee. Honoré en Nox plus 2. Dan plus 1 op Asgreen en Lampaard. Almeida, Senechal en Cavagna staan in het negatieve. De Senechalke, nee, het zal niks worden. Onze vriend uit Frankrijk. En hier zijn we op de IJskelderlaan. De derde keer dat we er nu over gaan. 30 kilometer nog ongeveer tot de streep. In Overijssel ligt die. We rijden dus tussen Leuven en Overijssel. En we hebben 1, 2, 3, 4, 5 plaatselijke rondes. Met de Hertstraat. Dat is een straat vol met kasseien. En de IJskelderlaan. Die is ook bedekt met of bezaaid met kasseien. Maar het gaat omhoog. Dus daarom is dat best lastig. 17 kilometer. Voorlaatste ronde. En de aanval van Gilbert. Gilbertje gaat het proberen te forceren. De leider voor Lotto Soudal in deze Brabantse pijl. Lampaard is mee. Ja, er zijn wel nog wat renners mee. 21 om goed te zijn. Van der Poel zie ik ook daar zitten. Ja, nog 10 kilometer. En dit is de koerssituatie momenteel. De vluchters zijn nog steeds weg. Ja. Raar maar waar. Ze hebben ze op dat eerste stuk veel te veel tijd gegeven. Ze zijn voorop met z'n drieën. Sprengers, Wijnands en Postelberger. En nu de achtervolging van Lotto Soudal. Ook Phoenix heeft al geholpen. CCC. Wij niet. Wij volgen gewoon. En we gaan naar de laatste ronde toe. De Hertstraat komt er zo meteen aan. Maar ze zitten vrij ver voor, hoor. Ja. Ze zitten vrij ver voor. Hier zijn ze. Postelberger, Sprengers en Wijnands. Zijn de aanval van Postelberger. Ja, het is koers, mannetjes. Het is koers. En hier ja, valt het stil. Dan moeten wij maar het tempo gaan opdrijven. Asgreen en Lampaard worden vooruitgestuurd op de Hertstraat. Maar voorin zijn ze heel dicht al bij de IJskelderlaan. Voor de vijfde en laatste keer. We komen dicht bij Overijssel. Ik denk dat ze het gaan houden. Hier het peloton, of de eerste groep, op de IJskelderlaan. Met Lampaard en Asgreen, met aanval ook. Gilbert volgt, Trentin volgt ook. En voorin zijn ze ook aan het aanvallen. En Postelberg is eraf. Oh, wat een verrassing. Sprengers en Wijnands hebben de Oostenrijker achtergelaten. De Belgen gaan sprinten om de zege. En wij komen te laat. Net als Van der Poel en Gilbert en Trentin en Sagan. We zijn verslagen, jongens. De vluchters gaan sprinten om de zege. En wie wordt het dan? Wijnands of Sprengers? Hier zijn ze aan het sterven, maar het is Thomas Sprengers die de Brabantse Pijl 2020 wint. De renner van Sport Vlaanderen-Baloise. Wat een overwinning voor die man. Schitterend gedaan, ja. Peloton heeft zich laten ringeloren. En hier nog de sprinter favorieten. Het is Van der Poel met een late kattensprong. Hij wordt vierde, maar Sprengers wint voor Wijnands en Postelberger. Lampaard op 8, Asgreen op 11. Ja, we hadden niet echt nog de sprint in huis om op dat steile stuk iets te verwezenlijken. Zeker niet tegen de snelle mannen als Van der Poel, Gilbert, Sagan en Trentin. Daar staat hij, Thomas Sprengers. Wat een verrassing. Ja. Dit is wel geniaal gedaan van de Belg. Wijnands uiteindelijk op 11 seconden, Postelberg op 1 minuut en dan Van der Poel op 1 minuut 41. Dan Gilbert, Sagan, Trentin, Lampaard, Hirschi, Lutsenko, Asgreen, Van Gestel, Izagirre, Nijlands en Rowe. En dan zijn we aan het einde gekomen van alweer de 22e aflevering van de Koning Quickstep. In ieder geval hartelijk bedankt om alweer af te stemmen op mijn kanaal en deze aflevering. En dan zie ik jullie graag terug voor het Heuvel Drieluik in de volgende episode. Nog even over de duur van deze aflevering. Deze is bewust korter gemaakt. In de toekomst is de kans groot dat ik kortere afleveringen zal gaan maken om zeker de aandacht te behouden van jullie. Maar nogmaals, heel hartelijk bedankt om te kijken en bye bye.